Ik ben nog eventjes hier alles de boel aan het organiseren, want u heeft het natuurlijk allemaal meegekregen. Limburg vandaag bestaat precies 1 jaar. Reden voor feest. En natuurlijk, u kent onze gezicht, u kent het gezicht van Vivian, Raya, Wim, Wendy, etc. Maar zo'n programma als dit is eigenlijk niet mogelijk zonder de hulp van al die mensen achter de schermen. Dat zijn de mensen van de redactie, de mensen van de commercie, de mensen van de regie en de mensen van de techniek. En hen willen wij namens de mensen die aan de voorkant zijn van harte bedanken. En dat kan maar op 1 manier. Door ze een keer in beeld te brengen. Theo Peters, onze cameraman voor vandaag, mag ik jouw camera eventjes hebben? We draaien de rol heel eventjes om. Gaat het zo? Ja, ja ik denk het niet. Ja? Ik ben een hele slechte cameraman. Theo, en dan vraag ik even aan Geert-Jan van Helden, daar, de floor manager, om me eventjes een pilsje te pakken. Kan dat eventjes snel? Kijk, zo gaat dat. Tempo, tempo, tempo. Want wij bedanken jou, al die mensen die voor de camera staan, Theo, met een pilsje. Gefeliciteerd met 1 jaar lang Limburg vandaag. Proost. En morgen gaan we weer een nieuw programma maken van Limburg. Ja, je moet wel doorwerken, Limburg vandaag. We hebben dan onder andere te gast de mensen met de slechtste personeelskamer in het onderwijs. De Hara Krishna komt langs en Raya is uw gastvrouw. Tot morgen. Bedankt voor het kijken.